Spelen, net constant rennen. Hallo, dat wordt al lang. Dan ben ik weer medespelers. Ja. Die een, dat is goed doelpunt. Kom op, Zagen. Kom op, Zagen. Kom op, Giel. Kom op, Sjoerd. Ja, doe maar Tingo. Doe maar Tingo. Nee, net zo van. En zie maar kom vrij. Oh, Patrick, kom maar, Patrick. Verdedig je, Giel. Verdedig je, Giel. Ja, mooi verdedigen, jongen. Goed zo, Zagen. En nou je helpen. Goed zo, Sjoerd. En nou Tingo. Kom maar. Keurige bal. Is jammer. Oh, kom maar, Zagen. Kom op, we verdedigen. Deze. Oeh. Ja! Oh. Oh. Ja, Dit doe het dan. nog even. En dan Giel doet goed zijn best. Kom maar, Giel. Kom op. Ja, dat gaat hem. Kom maar. Ja. Kom maar, Zagen. Doe maar, Tingo. Ja, goed zo. Goed verdedigen. Kom maar. Geel gooit. Uitbal. Uitbal. En gooi voor geel. Gevangen, Tigo. Doe maar. Vooruit. Altijd vooruit gooien. Hè. In voetbal spelen we altijd vooruit. Net achteruit. Doe maar. Vooruit gooien. Goed zo. Uitbal. Naar achter. Hier gaat hij. Doe maar zaken. Waar is hier voor? Waar is hier voor, jongens? Waar is hier voor? Links, rechts, niet. Ah. Ja, doe maar, nou. Kom Sjoerd, erop, trek. Sander! Kom op Patrick, kom op Patrick. Kom op, mij verdedigen, mij helpen. Kom op Patrick. Goed zo Tigo, goed omschakelen. Goed zo, Ja, jongen. die Tigo. Keurig. Spelen, hè? Bloed spelen, joh. Bloed spelen. Goed zo, dat is een paas. Goed verdedigd zaken. Nou Sjoerd, kom maar. Goed zo, Oh, jongen. wat jammer, wat jammer. Druk erop, doe maar, blijf je maar. Blijf je maar. Klaar, kijk Tigo, doe maar. Kom maar. En door. Kom maar. Oh, even stappen. Tego! Tego! Hé, het heeft nog maar 4 minuten. Ik ga maar 4 minuten rust zetten. Ja? Get het weg? Oké, speel. Gaat ie. 4-2 hè. Oorspelen. Ja. Oorspelen, jongens. Rijden dan oorspelen hè. Oorspelen. Ja, oorbal, kom maar. Pak maar oorbal jongen, der. Omdraaien, Sjoerd. Spelen. Spelen, jongens. Spelen. Spelen zaken. Ja, hij komt mij wel jong. Oh, rustig gewoon daar, want er is rugby. Oh, jammer. Goed zo. We krijgen het eerste, hè, van tegen. Oh, Wat, hè? oh, dat is een overtreding, maar ja, dat is een overtreding, hè. Rustig gewoon, hè. Zie je met maten van man, hè. Je moet vannacht mijn man sliepen. Je moet nog net, nee joh, je moet aan de EHBO er vanavond bij. Rustig gewoon, hè. En maten die stopt je nog net, hè. Dus net een bord. Voetbal, ja, hoe gaat het? Ja, get Als het weg. het vlak. Nou, dat gaat goed geraakt. Sterk, geweldig. Mijn opstellen. Kom op, kom naar de bal even fokken. Ga je aan, echt liepen. Ja, echt liepen, goed zo. Goed verdedigen. Goed zo samen. Kom maar. En nu gewoon, hè, speel je Sander. Speel je Sander. Speel je, joh. Ja. Uit elkaar, hè. Uit elkaar, hè. Ja. Ja. Oh. Oh, wat nou, zaken? Heel erg. Oké, stop maar. Hè? Kom erbij, kom erbij. Kom erbij. Kijk eens,
rustig zitten. Nou maar even zitten, de training is nou voorbij. Nou kunnen we eindelijk even zitten. En ik kan niet eindelijk in voetbal. Oh, dat niet gerne zeggen, jongen. Dit is separat. Ja. Nou, hoe voel je hem? Ja, gaan we leuk trainen. En de performance Ben ik warrig? Ja. En wat hebben we nou geleerd? Wat hebben we nou zijn? Heel best. Goed spelen. En wat hebben we nog meer Pas geleerd? verdedigen. Verdedigen. Kappen. Kappen, hè? Dat heb ik geleerd, hè? Dat is zo, jongen. En net op is goed. Zo. En rennen, hoe doen we dat ik al wel? En net zwaaien en dan tackle je. Goed zo, ja. En ik net Net bij jou, shirtje man. trekken. Het shirtje trekken. Nee, nee, Nee. En rennen, hoe doen we dat? Shirtje Helemaal op de trekken. haak en dan op de Voetballen. Maar voor. Op de voorvoeten. Nou, hey jongens, Aks en ik vonden het hartstikke mooi Ja. om te trainen. Goed je best doen, geweldig. En je mag morgen hij maar nog voetbalwedstrijd. Ja. Nou, dan kom ik even tussen. En dan doen we oefening. En dan, En de pianos. maar daar hangen we al in de gaten, dat betekent bed in die tent, hè. Nee. En dan mag je goed sliepen als je morgen aan het voetballen maar. Ja. Kappen. Nou, maar dan mag je betalen, maar dan mag je goed sliepen, uitrusten. Maar is er al in de tent? Ja, ja. Nee, wie wint 12 minuten, dat is een oefenwedstrijd, dus je moet al die Oh, Nou, een mooi trainingskamp hier, hè. we doen hier een oefeningje. Ja, we gaan even op de regen staan. Dan geef al je zas staan. die voetbalschoen aan. Oh, nou dan doe maar even op zakken. Ja, we gaan al je zas staan, met je gezicht die kant uit. En dan rennen we van hut op elkaar naar het Memphis. Allemaal daar eruit, Theo. Doe mij nemen. Hoor! Ja, kom her! Nou, dat hoort er gebeurd. Ja,